Wihan Cajan Manashka, Instituto Superior Intercultural Ayuk, Saber y Conocer para la Comunidad, ICIA. La educación percibida desde la perspectiva Ayuk se representa en la palabra que ellos mencionan mucho, Wihan Cajan. En el español significa despertar, desenrollarse. El educar significa crecer juntos, caminar juntos. Maar de zoek met de kopken. Kijk hier naar je, je moet zeggen, je kop zeggen, ja, maar dat doen met dat kopken. Ja, dat was het pas weer nooit. Nou weet het, dat weet het. En je had zo, hij jou jachten met kachten. Oh, je zoon toch, je zoon dat toch je. Samen, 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 met Max.